welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. In Den Haag wordt al de hele middag en avond gedebatteerd over het coalitieakkoord. Het is een spannende dag voor aankomend premier Rob Jetten, want die moet voor het eerst zijn plannen verdedigen in de Tweede Kamer. En een deel van de oppositie had van tevoren al een beetje laten doorschemeren wat ze van de coalitie vonden. CDA is gewoon echt heel links, was al aan het verlinksen, maar is gewoon wel echt een linkse partij. D66 is natuurlijk knetterlinks. VVD heeft ook echt wel behoorlijk linkse tak. Dus we kunnen gewoon concluderen dat we hier een links kabinet krijgen. Ja! Van der Plas noemt alles links. Zij is ook levensgevaarlijk in het verkeer, omdat ze altijd denkt dat iedereen van links komt. Ja, ik heb voorrang. Hallo. Oké, goed. Rechts vindt het dus knijterlinks. Dus links zal wel blij zijn. De sociale zekerheid, de WW die gehalveerd wordt. Dit is een knetterrechtse agenda. Oké. Dus de rechts vindt het knijterlinks en links vindt het knetterrechts. Dat is ook grappig. Je ziet nooit iemand die woedend is omdat hij het zo teringcentrum vindt. Oh, dit akkoord is zo centrum. Het is de doodsteek voor Nederland. Zo knijtercentrum. Nou, van één man werd niet meteen duidelijk wat hij van het akkoord vindt. Namelijk Joost Eertmans van JA21. Hij wordt heel belangrijk voor de coalitiepartijen, omdat hij ze misschien wel aan een meerderheid kan helpen. Dus iedereen was vrijdag benieuwd, wat vindt Joost ervan? Nou, vrijdag hoorden we niks, maar dit was zaterdag. Van de rechterkant is het ook nog wachten op de reactie van JA21. Joost Eertmans geeft zijn reactie maandag in de talkshow Eva. Eertmans geeft zijn mening pas maandag bij Eva. Wat een vermoeiende man. Joost, wat wil je eten? Dat onthul ik vanmiddag in de Sprinter naar Heilo. Maar goed, heel Nederland moest dus nog 2 dagen wachten op de mening van Joost. En gisteravond was het zover. Ik zat er klaar voor. Joost Eertmans bij Eva. Vertel. Joost Eertmans zou hier vanavond aan tafel zitten om te vertellen wat hij van alle plannen vindt. Hij is ziek, dus hij moet zich afmelden. Beterschap. Nee! Blijkbaar mag alleen Joost weten wat hij van het regeerakkoord vindt. Nou, het hele land nog een dag in spanning. Maar gelukkig werden we vanmorgen gerustgesteld bij Goedemorgen Nederland. We zagen hier heel veel spelers al voorbij komen vanuit die oppositie. Maar 1 iemand misten we, namelijk Joost Eertmans. Ja. Dus iedereen kijkt eigenlijk heel erg gespannen naar vandaag uit. Is hij beter? Als het goed is hij beter. Yes! Als het goed is hij beter. En als hij beter is dat goed. Dus ik zet vanmiddag het debat aan. En dit waren de allereerste woorden van het debat. De heer Jetten heeft het woord. Dank u wel, voorzitter. En allereerst beterschapswensen aan collega Eertmans. Nee! Dus ik zijn nummer regelen en ik hem appen van... Joost, wat heb je? Is het griep? En hij zei, sorry, dat onthul ik morgen bij Sven Kokkelman. En ik zei, maar wat vind je dan? En hij zei, nou, weet je wat, Arjen? Dat kan ik wel bij jou komen vertellen. Dus, hij is vanavond exclusief hier... om te vertellen wat hij van het coalitieakkoord vindt. Hier is hij, uitgeziekt en wel. Laat je horen voor niemand minder dan Joost Eertmans. Wat Pieter, waar is Joost? Nee, maar hij is ja, toch niet. Ah, jammer. Nou, dan niet. Oké. Dan niet, Joost. Gaan wij lekker door hier. Oké. Dus dit was dus Jettes eerste keer in de Kamer als aankomend premier. De vraag is natuurlijk, kreeg je een beetje liefde vanuit de oppositie? Wat de heer Jetten met D66 samen met de VVD en het CDA doet... is gewoon mensen enorm hard raken in de portemonnee. Snapt u juist niet dat uw antwoord... bijna een belediging is naar al die andere mensen hier in de Kamer? Het gaat me nu even om het principe van betrouwbaarheid. Dan is D66, VVD, CDA, de SGP echt kwijt. Dus de eerste les van Jetten 1. Geen dealakkoorden sluiten, want je krijgt een mes in je rug. Ik zie hier een guur, liberaal-rechtse financiële plaat. Lekker, Mirjam Bikker. Een gure, liberale, rechtse financiële plaat. Dat doet me denken aan het nummer Give me your fucking money, you fucking poor person van de Right Wing Brothers. Dat was pas een gure, liberale, rechtse financiële plaat. Oh, give me your money. Nou ja, weet ik. Wel een banger, maar dat terzijde. Nou, Jetten die kreeg dus meteen de volle laag, onder andere van Geert Wilders. Die was afgelopen week nogal van slag door het vertrek van 7 fractieleden. De vraag is, was hij vandaag wel lekker scherp? De heer Wilders. Ja, meneer Wilders, meneer de voorzitter. Ja, meneer Wilders, mevrouw, of sorry, meneer de voorzitter. Ik wil dit op een t-shirt.
Oké, nou, het debat ging vandaag vooral over de AOW-leeftijd. De coalitie heeft namelijk een plan om die sneller te verhogen. Volgens D66, VVD en CDA is dat nodig om de AOW in de toekomst betaalbaar te houden. En dat zou betekenen dat we allemaal langer moeten doorwerken. En misschien denk je, ach, ik hou van mijn werk, allemaal prima. Maar bedenk even, voor sommige mensen is dit echt een heel pijnlijke maatregel. Nee, ik heb niet echt zin om te werken. Ik moet vanmiddag ook werken. Ik heb er ook geen zin in. Ja, dit zijn zulke schrijnende situaties. Succes, jongen. Nog maar 50 jaar te gaan. Maar oké, je hebt dus ook mensen die het geen probleem vinden om langer door te werken. En zelfs mensen met zware beroepen, zoals deze stratenmaker. Tot uw 70ste door. Ziet u het zitten? Jawel. Ik ga door totdat ik sterf. Sterker nog, ik ben al bezig met de voorbereidingen. Nog een meter of 2, dan ben ik er helemaal klaar voor. Nou, de coalitie zegt dus dat de AOW-leeftijd sneller omhoog moet. Maar in 2019 is er nog een heel pensioenakkoord gesloten. En daarin stond dat die leeftijd juist langzamer zou stijgen. Er is toen afgesproken, voor elk jaar hogere levensverwachting wordt de AOW-leeftijd met 8 maanden verhoogd. Maar het nieuwe kabinet wil dat dus weer veranderen naar een 1-op-1 koppeling van de AOW-leeftijd met de levensverwachting. Dus als de levensverwachting stijgt met een jaar, stijgt de AOW-leeftijd ook met een jaar. En dan wil iedereen natuurlijk weten, wanneer krijg ik dan AOW? Nou, de NOS heeft dat even in een tabelletje gezet. Hier links kun je je geboortedatum zoeken. En helemaal rechts zie je dan je AOW-leeftijd met de nieuwe plannen. Dus als je geboren bent tussen januari 1976 en september 1977... dan is je AOW-leeftijd op dit moment nog 68 jaar en 3 maanden. Maar met de nieuwe plannen wordt dat dan 69 jaar. Er komt dus een tijd dat de meeste mensen met pensioen gaan op hun 69ste. Dan zullen we bij het getal 69 dus vooral denken aan het woord pensioen. Ja, mensen, we gaan geile tijden tegemoet. Maar het nieuwe kabinet wil de pensioenleeftijd dus 1-op-1 koppelen aan de levensverwachting. Terwijl de afspraak in 2019 was om dat niet te doen. Nou, veel oppositieleden zijn nu boos. Als er vervolgens een handgranaat ingegooid wordt, alsof die AOW-afspraak niet stond, dan blaast u het op. Gure plaat, handgranaat, Mirjam Bikker is on fire! Lekker. De vakbonden zijn ook niet blij, maar kijk, eerlijk is eerlijk, sommige mensen op straat hebben best wel begrip voor de plannen. Ja, nu is het zo, ook al, dat je meegaat met de levensverwachting. Alleen dan per extra levensverwachtingsjaar komt er 8 maanden bij. En het gaan ze vanaf 32 gewoon naar 12 maanden omhoog trekken. Dus ja, dat gaat dan iets vlotter, maar niet heel veel vlotter. Ja, deze man vindt dat het eigenlijk nog wel meevalt. Ik moet wel zeggen, de mening van de mensen hangt ook een beetje af van de eigen situatie vaak. Ik ga volgend jaar lekker met pensioen. Oké, nou, de oudere generatie ligt er volgens mij niet echt van wakker. Nou, maar hoe zit dat dan met de jongere generatie? Als je nu net bent begonnen met werken, wanneer mag je dan gaan genieten van je pensioen? Op je 70ste, je 75ste. En wat vinden jongeren daarvan? Nou, dat ga ik vragen aan onze jongste correspondent, Ezra van Hamelen. Hi Arjen. Ja, Ezra, van het nieuwe kabinet moeten we allemaal langer doorwerken. Hoe is dat voor iemand van jouw leeftijd? Nou, het ziet er niet goed uit. Ik bedoel, ik vind mijn werk leuk, met jou praten voor geld, super chill. Maar, jeez, heb jij het gezien, die NOS-tabel? Ja, die heb ik gezien. Ja, ik moet tot mijn 69ste doorwerken. 69? Maar hoe oud ben jij? 46. 46? Ik bedoel, oké, dat kan, niks mis mee. Oké. En tot wanneer moet jij dan door? Ja, ik heb geen idee, want kijk, dit is die tabel. Ja. En die gaat maar tot 1998. En ik ben van 2002, ik sta er niet eens op. Blijkbaar is het zulk slecht nieuws dat de NOS dacht, wij gaan het Ezra niet vertellen. Hallo NOS, ik ben een volwassen man, soort van. Zeg gewoon in mijn gezicht wanneer ik met pensioen mag. Ik kan het hebben. Oké. Nou, ik denk dan op je 72ste of zo. Wat? Nee! Heel volwassen dit. Luister, kijk, ik snap dat je baalt, maar daar is niks aan te doen. Want ze gaan die AOW-leeftijd nou eenmaal 1-op-1 koppelen aan de levensverwachting. En mensen worden ouder en dus moeten we langer werken. Dat willen we toch ook, dat mensen ouder worden? Ja. We willen toch niet dat mensen eerder doodgaan? Nee. Wat? Ik hoor hem maar. Nee, tuurlijk niet. Maar slaan we niet een beetje door met iedereen actief in het leven houden? Wat? Hoe bedoel je? Nou, neem douchematjes.
Bedoel je van die anti-slipmatjes? Ja, precies, zodat jullie niet vallen in de douche. Jullie? Ja, oké, maar moet dat? Wordt het land daar echt beter van? Ik bedoel, vallen is toch gewoon je lichaam dat zegt... ik wil liggen. En dan denk ik, ga lekker liggen. En blijf liggen. Ezra. Wat? Dus mensen moeten gemiddeld minder oud worden... zodat jij eerder met pensioen mag? Nou ja, moeten. Ik zeg alleen, sommige dingen zijn misschien een beetje overbodig. Fietshelmen, griepprikken, bloedverdunners. Ik ben het hier geloof ik niet mee eens. Nee, je hebt gelijk. Kijk, dode 80-plussers, dat is niks. Dat schiet niet op. Om de gemiddelde levensverwachting omlaag te krijgen... is het veel efficiënter om iets te doen aan de onderkant. De onderkant? Ezra, wat bedoel je? Kijk, kindersterfte is echt verschrikkelijk. Maar het is wel zo dat wij sinds de uitvinding van de couveuse... allemaal wel veel langer door moeten werken. Nou ja, En waarom zijn we ooit gootsteenkastjes op slot gaan doen? En klaarovers. Welke gek heeft de klaarover bedacht? En waarom bestaat er nog geen babyhapje Olvariet rauwe kip? Kijk, Ezra. Als we met heel Nederland de schouders eronder zetten... mag ik misschien wel op mijn 50ste met pensioen. Ja, oké. Ik snap dat je boos bent, maar dit vind ik wel vet. Kijk, moeten we vapen bij kinderen echt ontmoedigen? Ik weet het niet. Oké, Ezra, ik ga afronden. Pacemakers, boe! Oké, dankjewel. Ezra van Hamelen.